Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de nieuwe oorlog Israël-Iran. Het is ervan gekomen. Israël heeft vannacht Iran aangevallen en heeft daarbij 3 soorten doelen geraakt. Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Iran is dus aangevallen op de nucleaire faciliteiten die ze hebben, op militaire doelen die ze daar hebben gevonden, de Israëli's, maar ook op enkele politieke en militaire leiders. Daar heeft Israël de aanval ook op laten uitvoeren. Er zijn dus appartementen van ministers en of militaire leiders die dus rechtstreeks zijn aangevallen. En daarbij zijn natuurlijk ook ongetwijfeld onschuldige buren omgekomen. Geen nette zaak. Israël vecht niet netjes, dat is al duidelijk in Gaza. Maar nu Iran ook aangevallen is de vraag hoe gaat dit escaleren. De olieprijs is in ieder geval al procenten gestegen. Tot vreugde van Rusland overigens, want die kan dan ook meer voor zijn olie krijgen. En ja, dan is de volgende vraag: is dit niet onderhand de Derde Wereldoorlog? En in tegenstelling tot de Eerste en de Tweede Wereldoorlog is er dan niet sprake van één gevecht met 2 kampen, maar is er sprake van overal vuurtjes en overal verschillende conflicten die al dan niet iets met elkaar te maken zouden kunnen hebben. Maar ja, het is meer een loszand gebeuren. We zagen India, Pakistan, we zien Rusland, Oekraïne, we zien de Verenigde Staten met ook af en toe een aanval naar bijvoorbeeld de Jemen toe. En zo zien we een heleboel conflicten, waarbij je dus kan gaan afvragen, is dit niet gewoon de Derde Wereldoorlog? Wanneer komt China met een aanval op Taiwan? En wat zijn er dan nog meer voor conflicten? Ik denk aan een Venezuela, wat Guyana wil binnenvallen en dat soort sluimerende zaken. Is dit niet gewoon al dus de Derde Wereldoorlog? Alleen een andere vorm dan we hebben gezien in de Eerste en de Tweede Wereldoorlog. Want iedereen lijkt met elkaar te willen gaan vechten. Grenzen bestaan niet meer. Er is geen enkel vertrouwen onderling. En ja, het is ook zo dat er bedreigingen zijn. Bedreigingen vanuit de techniek. AI maakt heel veel mogelijk. Drones maken heel veel mogelijk. Maar ook kennis, kernenergiekennis, kernwapenkennis, die is vrijelijk verkrijgbaar, mede door AI. Iedereen kan, ieder land moet ik dan zeggen, een kernbom maken. Het is zo moeilijk niet meer. Die technieken die zijn te doen. Ook een land als Iran, met eigenlijk helemaal niet zo'n enorme economie, kan dat. Noord-Korea kan dat. Ieder land kan dit. Dus dat maakt dat de wereld er niet veiliger op wordt. En zeker niet een wereld waar je elkaar niet meer kan vertrouwen. En dat vertrouwen, dat is weg en is verergerd door wat Trump aan het doen is. En ook Trump is hier dus mede debet aan. Hij is er niet de eerste schuldige als zodanig, want Bush heeft natuurlijk het vertrouwen ook enorm geschaad, de Bush junior. Maar Bush senior in feite ook, maar junior maakt het nog wat erger. Dus het is niet dat het wantrouwen richting de Verenigde Staten nu pas is begonnen. Maar ja, de vraag is, zou onder Biden dit ook zijn gebeurd? Nou, waarom ik dit zeg, is eigenlijk alleen maar een steek onder water naar Trump. Want die zegt altijd onder mij. Goed, nu zie je dat Trump wist van deze aanval en heeft niets gedaan om het tegen te houden. Of hij heeft geen enkel gezag meer over Israël om dit tegen te houden. Maar het kan zijn dat Trump dit allemaal wel prettig vindt. Want dan hoeft Amerika dit niet te doen, nu doet Israël dat. Net zoals in feite Oekraïne nu tegen Rusland vecht, in plaats van dat de Verenigde Staten dat eigenlijk zou moeten doen. Nou, zo ben je proxyoorlogen aan het voeren. En dat kan maar zo. Nu is het zo dat Trump die oorlog tegen Rusland liever niet heeft, want Trump wil heel graag vriendjes worden met Rusland, dat is in alles duidelijk. En die oorlog is ook niet begonnen onder Trump, die is begonnen onder Obama in 2014. De escalatie is in feite geweest onder Biden, maar ja, goed, het is wel een oorlog die uiteindelijk een proxyoorlog aan het worden is, maar dan vanuit de NAVO. Nou, nu Iran, Israël, of Israël-Iran, net wat je wil. Israël is dit begonnen.
Israël zal ook de gevolgen moeten ondergaan, want er komt een tegenaanval. Daar kan je op wachten. Iran gaat een tegenslag doen. Wanneer, dat weten we niet. Israël is er nu wakker voor. Dus het zou niet slim zijn om dat nu al direct te doen. Laat Israël maar een week slapeloze nachten hebben. En dan aanvallen. Hè. Dan beginnen ze een beetje zo van, nou, het lijkt niet te komen. En dan kom je met je aanval. Als je het nu doet, iedereen is alert. Dus nu komt er geen raket door. Maar doe je het over een week, dan is het een ander verhaal. Want dan wordt iedereen al in feite moe. Want ja, goed, ze weten, er komt een tegenaanval. En als jij iedere nacht in schuilkelders moet verblijven, dan word je daar toch moe en kriegel van. En dat geldt niet alleen voor de burgers, dat geldt ook voor de militairen. Dus ja, dan is het beter om daar even mee te wachten. Wat Israël gaat overkomen, ja, dat is maar even de vraag. Wat kan Iran? Nou, ik denk vrij veel, want ze hebben drones, die hebben ze al verkocht aan Rusland. We weten dat dat hele effectieve drones zijn, die Shaheeds. Ja, daar hebben ze er veel van. En ja, dat is dan positief, min of meer, voor een Oekraïne. Omdat die nu zien dat Iran niks meer zal uitvoeren, want die zal het nu zelf gaan gebruiken. Dus dat is dan positief voor Oekraïne. Negatief is het feit dat die olieprijs omhoog is, waardoor Rusland meer geld binnenkrijgt en dus meer geld heeft om van alles en nog wat te doen. Dus zo zie je dat het geen wereldoorlog is waar twee kampen ontstaan. Dat is dus hier echt wel een heel duidelijk verschil met hoe het vroeger was. Maar ja, het is wel, naar mijn idee, een wereldoorlog aan het worden. De vraag is alleen, ja, net zoals bij de Eerste en de Tweede Wereldoorlog, Amerika doet nog niet mee. Die komt pas net, als duidelijk is wie er gaat winnen, dan komt Amerika om de hoek kijken. Daar komt het vaak op neer. En ook hier zie je nu dat de Verenigde Staten in feite ernaast staat en wel een beetje steun geeft aan Israël. En je mag je afvragen aan wie ze steun geven in de oorlog tussen Rusland en Oekraïne op dit moment. Maar goed, maar ze staan er buiten. Laat iedereen daar maar vechten. En dan op het laatste moment komt de Verenigde Staten weer terug. Maar ja, hoe dit nu gaat verlopen, dat is eventjes de vraag. De rol van China is hier ook niet zo heel erg fris. En dan bedoel ik met name de rol van China richting Rusland-Oekraïne. Er was ook een reactie op een van de eerdere video's van ja, maar hoe zit het dan met de ambities van China richting Siberië? Nou, die zijn er. Alleen China kijkt niet naar een paar jaar. Wat China wil is dat Rusland verder verzwakt, maar niet de oorlog keihard verliest. Want dat zou helemaal niet in het voordeel van China zijn. Wat China graag ziet is dat er heel veel conflicten in de wereld zijn waar China niets mee te maken heeft, maar wel aan kan verdienen. Oorlog tussen Oekraïne en Rusland is zeer lucratief voor China, dus die moet zo blijven. Hoe langer, hoe beter voor China. Oorlog tussen Iran en Israël, dat zal China helemaal een zorg zijn. Dat is alleen maar een verzwakking van de Verenigde Staten, dus helemaal prima. Want dat gaat Israël allemaal doen met uiteindelijk Amerikaanse wapens. Want Amerika zal dat moeten leveren, want Israël heeft wel een defensie-industrie, maar niet zo groot dat ze daar heel veel mee kunnen. Dus die wapens, de munitie, moet allemaal uit de Verenigde Staten gaan komen als dit daadwerkelijk een oorlog met Iran gaat worden. Dus dat vindt China helemaal goed, allemaal ten koste van de Verenigde Staten. En dat maakt dat China op termijn relatief sterker wordt. Maar zoals ik aan eerdere video's al besproken heb, China staat er ook heel zwak voor. En ze willen naar Taiwan. Nou, dat moeten ze dan heel snel doen, want het gaat heel slecht met China en het lijkt er niet veel beter te gaan worden. Dus als ze dat willen doen, moeten ze dat nu doen. Nou, dat zou een ideaal moment zijn. Er zijn overal conflicten. De Verenigde Staten heeft eigenlijk een leiding die er geen zicht op heeft wat er allemaal gebeurt. Dus dit is het ideale moment voor China om Taiwan binnen te vallen. Althans, dat te proberen. Ik kan me niet indenken dat er de komende jaren een beter moment komt.
Nou, dus dat is ook weer zoiets van als we nou toch overal conflicten hebben, dan kan dat er ook nogal bij. En dan is het ook heel moeilijk voor de Verenigde Staten om daar dan op te kunnen reageren. Want ze moeten nu al in het Midden-Oosten zijn. Ze hebben een punt met Oekraïne. En dan zouden ze ook nog eens een keertje daarbij Taiwan iets moeten doen. Trump die kan dat totaal, maar dan ook totaal niet aan. Want die is eigenlijk nu zelfs letterlijk zijn soldaten in eigen land in het inzetten. Dus dan wil hij de internationale conflicten helemaal ver van weg blijven. Dus dit is een gevaarlijk moment in de wereldgeschiedenis. Met die vrolijke boodschap wil ik daarmee de video afsluiten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje en dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Moet je wel voor ingelogd zijn in je YouTube-account uiteraard. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.